Veel mensen willen miljonair worden. Zoek op Google eens op de term miljonair worden en er verschijnen bijna 1 miljoen resultaten. Mensen willen graag miljonair worden omdat dit gelijk staat voor de meeste mensen met financiële onafhankelijkheid. Het liefste willen mensen in korte tijd miljonair worden. Dus hoe kan jij nu binnen 10 jaar miljonair worden? Mijn naam is Ewout van Vastgoedmentor en in deze video gaan we kijken welke stappen je moet zetten om binnen 10 jaar miljonair te kunnen worden. Schrijf je nu direct in voor de online cursus Investeren in garageboxen. De link vind je onderin de videobeschrijving. Ik kwam dit onderwerp tegen na het zien van een video van Graham Stephan. Als je het YouTube-kanaal van Graham Stephan nog niet kent, moet je daar zeker eens gaan kijken. Super goede content over investeren in vastgoed en over hoe je financieel onafhankelijk kan worden. Een echte aanrader en een voorbeeld voor veel andere content creators. Toch vroeg ik me af na het kijken van deze video hoe je dit in Nederland zou moeten aanpakken. Kan je in Nederland echt in 10 jaar miljonair worden? En zo ja, hoe moet je dat dan doen? In deze video een antwoord op deze vragen. Waarom is miljonair worden dan zo populair? Voor veel mensen staat deze term zelfs aangegeven voor financieel onafhankelijk worden. Zeker sinds de invoering van de euro kan je als miljonair in principe met pensioen. Althans, als je weet hoe je je geld voor jezelf aan het werk moet zetten. Verder moet je natuurlijk wel eerst de miljonairstatus bereiken. Maar wat is de miljonairstatus precies? Als eerste moet je bepalen in welke munteenheid je miljonair wilt worden. Dat is misschien een beetje een gekke keuze, maar die moet je wel maken en die is niet onbelangrijk. Iedereen in Nederland is namelijk met een kleine 100 euro aan cash al miljonair in 5 andere landen in de wereld. In Iran ben je bijvoorbeeld met 25 euro miljonair in Iraanse rial. Ook in Vietnam ben je redelijk makkelijk miljonair, al vanaf 45 euro. En in landen als Indonesië en Sierra Leone ben je al vanaf 70 euro een echte miljonair. En als laatste Oezbekistan, daar ben je al vanaf 95 euro miljonair in de lokale munteenheid. Dus wil je echt snel miljonair worden, dan is het waarschijnlijk mogelijk dat je dat in een van deze landen al bent. Helaas ben je in deze landen met de lokale munteenheid bij lange na niet financieel onafhankelijk. Voor deze video ga ik ervan uit dat we graag miljonair willen worden in onze eigen euro's. Nu weet je de munteenheid, dan is de volgende stap is bepalen welke definitie je wilt gebruiken voor het miljonairschap. Er zijn 2 definities voor de term miljonair. Ondanks dat je volgens beide definities miljonair bent, is er een groot verschil tussen beide definities. Als eerste miljonair worden, inclusief de waarde van je eigen woning. Dit is verreweg de makkelijkste manier om miljonair te worden. De meeste mensen bouwen namelijk veel geld, vaak het meeste vermogen op in hun eigen huis. Zeker over de lange termijn kan het heel hard gaan. Hier de woningwaardeontwikkeling van eensgezinswoningen en appartementen vanaf 1996 tot en met 2022. In 1996 kostte een gemiddeld eensgezinswoning nog 106.000 euro. Kocht je een eensgezinswoning in 2002, dan betaalde je hier 215.000 euro voor. Deze grote stijging kwam mede door de invoering van de euro, maar toch is het een verdubbeling van de waarde. En weer 6 jaar later, in 2008, waren de huizenprijzen inmiddels opgelopen tot 281.000 euro. In 2014 lagen de huizenprijzen rond de 242.000 euro. En momenteel zijn de gemiddelde huizenprijzen opgelopen tot ruim 470.000 euro. Ofwel, in een periode van 20 jaar is je vermogen dat je in je eigen koopwoning hebt zitten ruim verdubbeld. Na aflossing van een gemiddelde eengezinswoning heb je dus nu al een kleine 5 ton aan vermogen opgebouwd. Dan zou je dus in het oude gulden tijdperk al miljonair zijn, alleen ben je in het euro tijdperk slechts halverwege. Dan moet je natuurlijk nog wel die andere 5 ton zelf bij elkaar verdienen of sparen. Dan de tweede definitie van de term miljonair en dat is de miljonairstatus exclusief de waarde van de eigen woning. Volgens het CBS zijn mensen in dit geval miljonair als ze een vermogen van minstens 1 miljoen euro hebben, exclusief de waarde van de eigen woning en eventueel daarop rustende hypotheekschuld. Het vermogen is dan het saldo van de bezittingen en schulden en dat moet dus minimaal 1 miljoen euro bedragen. Het is natuurlijk leuk als je 5 ton aan euro's in je eigen woning hebt zitten, echter dat levert je geen cashflow op waar je de boodschappen van kan doen. Daarom ga ik voor deze video uit van de definitie van miljonair exclusief de waarde eigen woning. In dit geval heb je namelijk de beschikking over een vermogen van 1 miljoen euro die je voor jezelf aan het werk kan zetten. En als je dat goed doet, hoef je de rest van je leven niet meer te werken, maar levert het rendement uit je vermogen voldoende cashflow op om van te leven. Hoeveel miljonairs wonen er eigenlijk in Nederland? Gelukkig houdt het CBS in Nederland alle cijfers bij. Dus ook het aantal miljonairs in Nederland kan je vinden op de site van het CBS.
Wel moet je er rekening mee houden dat het CBS het aantal miljonairs in Nederland telt op basis van het eigen vermogen, inclusief de eigen woningwaarde. Volgens het CBS had ruim 3,5% van de huishoudens in Nederland op 1 januari 2020 een vermogen van 1 miljoen euro of meer. Dat zijn in totaal 278.000 huishoudens en dat zijn er ruim 24.000 meer dan het jaar daarvoor. Niet verrassend, maar vooral in het Gooi wonen veel miljonairs. Volgens het CBS hadden miljonairshuishoudens in 2020 een doorsnee vermogen van 1,6 miljoen euro tegenover een doorsnee vermogen van 56.000 euro voor de overige huishoudens. Hiermee is het vermogen van miljonairs ruim 28 keer zo groot als voor andere huishoudens. Verreweg het grootste percentage van de 278.000 miljonairs had een vermogen van 1 tot 2 miljoen euro, zo'n 64%. Een kwart van de miljonairs had een vermogen tussen de 2 en de 5 miljoen euro. En een klein deel van de miljonairs, 3%, had een vermogen van 10 miljoen euro of meer. Laten we nu verder inzoomen op de samenstelling van de bezittingen van de miljonairs. Hier valt op dat het aandeel van de eigen woning afneemt naarmate het vermogen toeneemt. In de categorie miljonairs met een vermogen van 1 tot 2 miljoen euro is het aandeel van de eigen woning maar liefst 38%. Voor miljonairs met een vermogen tussen de 2 en de 3 miljoen euro is het aandeel van de eigen woning gedaald naar 25%. Miljonairs met een vermogen van 3 tot 5 miljoen euro hebben slechts 18% van hun vermogen in hun eigen woning zitten. En voor miljonairs met een vermogen van 5 tot 10 miljoen euro en voor miljonairs met een vermogen van meer dan 10 miljoen euro is het percentage verder gedaald tot 12% en 5%. Wat verder opvalt is dat naarmate het vermogen van de miljonairshuishoudens groter is, het aandeel van het aanmerkelijk belang en het ondernemersvermogen in het totale bezit groter wordt. Dit geeft aan dat veel miljonairs hun vermogen te danken hebben aan het vermogen dat ze hebben opgebouwd in hun eigen bedrijf. De samenstelling van hoe miljonairs uiteindelijk miljonair zijn geworden is een belangrijk gegeven. Dit is namelijk de blauwdruk van hoe jij en ik ook miljonair kunnen worden. Dan door naar het belangrijkste deel van deze video. De stappen die je moet zetten om miljonair te worden en als het nog even kan in een periode van maximaal 10 jaar. Stap 1. De eerste stap bestaat uit goed nieuws en uit slecht nieuws. Laat ik gelijk met het slechte nieuws beginnen. Het slechte nieuws is dat je zoveel mogelijk geld moet proberen te besparen. Het goede nieuws is dat het bereiken van financiële onafhankelijkheid niet afhangt van de hoogte van je inkomen, maar enkel en alleen van de hoogte van je spaarquote. Een belangrijke eerste stap is zoveel mogelijk besparen op je maandelijkse uitgaven om zo een zo hoog mogelijke spaarquote te bereiken. Het geld dat je op deze manier overhoudt moet je vervolgens voor jezelf aan het werk zetten. Maar hoe kan je besparen op je maandelijkse uitgaven? Hiervoor hoef je echt geen e-book te kopen of een online cursus of een FIRE masterclass te volgen. Het komt simpelweg neer op dat je geen geld meer uitgeeft aan onzinnige zaken. Denk even na voordat je je pinpas weer trekt om spullen te kopen die je toch niet nodig hebt. Hier volgen een aantal makkelijke besparingen. Koop alleen spullen die je nodig hebt. Hoeveel schoenen heb je echt nodig? Heb je die broek die je gaat kopen echt nodig of dat truitje? Zeg abonnementen op van de sportschool die je toch niet gebruikt. Zeg abonnementen op van tijdschriften die je toch niet leest. Koop alleen eten dat je opeet en voorkomt dat je het weggooit. Trek een trui aan en zet de thermostaat een graadje lager. Sta 5 minuten onder de douche in plaats van een half uur. Pak de fiets in plaats van de auto. In de video Geen spullen maar centen, meer info over waar je allemaal op kunt besparen om zo je spaarquote te verhogen. Zoals eerder aangegeven is er maar één factor belangrijk en dat is de hoogte van je spaarquote. In de volgende tabel een overzicht van de hoogte van de spaarquote in relatie tot hoe lang het duurt voordat je financieel onafhankelijk bent. Zoals je kan zien in deze tabel ben je met een spaarquote van 1% na 130 jaar financieel onafhankelijk, wat in de praktijk dus nooit is. Maar als het je lukt om een spaarquote van 50% te halen, dan kan je al na 20 jaar stoppen met werken. En een spaarquote van 70% levert je na 10 jaar financiële vrijheid op. Niet gek dus. Maar goed, dit is eigenlijk niet precies waar we naar op zoek waren. Voor deze video wilden we weten hoe je binnen 10 jaar miljonair kunt worden. Om dit te bereiken is zoveel mogelijk besparen in ieder geval een vereiste. Dan door naar stap 2. Je moet ook veel geld verdienen. Met alleen geld besparen ga je er helaas niet komen. Het is hartstikke mooi als je van een netto maandinkomen van 2000 euro elke maand de helft kan sparen. Maar dat is niet voldoende. Althans, je kan met 1000 euro per maand opzij zetten wel degelijk miljonair worden in 10 jaar. Maar dan moet je wel elk jaar een rendement van 38% halen. Dat lukt zelfs Warren Buffett niet.
Hier een overzicht van welk jaarlijks rendement je minimaal moet halen om bij een bepaalde maandelijkse inleg in 10 jaar miljonair te worden. Zoals je kan zien in deze tabel is het nog geen kattenpis om in 10 jaar miljonair te worden. Welke factoren bepalen dan of je miljonair gaat worden? Als eerste de hoogte van je inleg. Als je maandelijkse inleg maar hoog genoeg is, kan je miljonair worden. Als het je lukt om bijvoorbeeld elke maand 100.000 euro opzij te leggen, dan ben je al in een jaar tijd miljonair. Maar dat is natuurlijk makkelijk praten, maar dat is niet realistisch. Wel kan je zien dat je toch wel rond de 5.000 euro per maand aan minimale inleg zit, wil je in 10 jaar miljonair worden. Dan de hoogte van het rendement. Ook hier geldt weer voor dat hoe hoger je jaarlijkse rendement is, hoe sneller je miljonair gaat worden. Je kan zelfs al met een maandelijkse inleg van 100 euro per maand miljonair worden. Echter, dan moet je wel jaarlijks een rendement kunnen realiseren van 82%. En dat gedurende een periode van 10 jaar. Ook dit zijn heel onrealistische rendementen. Dus nu is het zaak om een goede verhouding te vinden tussen de hoogte van je inleg en het jaarlijkse rendement dat je denkt te kunnen behalen. Stap 3. Geld investeren. Hoe dan ook zal je het geld dat je elke maand opzij zet, moeten gaan investeren. Als je dat niet doet, zal je simpelweg 1 miljoen euro bij elkaar moeten sparen in 10 jaar. Oftewel 8.333 euro per maand. Terwijl je slechts 5.000 euro per maand opzij hoeft te zetten, als je jaarlijks 10% rendement weet te realiseren. Door je geld voor jezelf aan het werk te zetten, heb je dus aanzienlijk kleinere maandelijkse inleg nodig. Dus wat zijn nu rendementen die je realistisch kan halen als je voor een lange termijn gaat investeren? Hier een overzicht van de meest voorkomende investeringen. Zoals je in deze tabel kunt zien, kan je in theorie heel snel rijk worden door te investeren in crypto. Echter, dat kan ook heel snel bergafwaarts gaan. Denk bijvoorbeeld aan Luna. Zelf ga ik ervan uit dat je met behulp van passief beleggen in een indexfonds of ETF, die een wereldwijde index volgt, zo netto 7,5% aan jaarlijks rendement kan behalen. Stap 4 is het plan maken en uitvoeren. Als je uitgaat van een netto rendement van 7,5% per jaar, dan zal je elke maand minimaal 5.500 euro moeten inleggen. Doe je dit voor een periode van 10 jaar, dan heb je precies 1 miljoen euro aan vermogen opgebouwd. In totaal heb je dan 660.000 euro zelf ingelegd en de rest heb je bij elkaar verdiend door het rendement dat je haalt uit je 7,5% rendement. In totaal komt je opgebouwde vermogen na 10 jaar dan uit op 1.003.736 euro. Dat is natuurlijk prachtig. Je bent nu miljonair geworden in 10 jaar tijd. Dus theoretisch is het zeker mogelijk. Echter, het is makkelijk om wat getallen in te voeren op BerekenNet. Dat kan iedereen. In de realiteit is 5.500 euro per maand inleggen voor de meeste mensen niet weggelegd. Dan door naar stap 5. Indien nodig moet je de tijdslijn of je doel aanpassen. Als je doel echt is om miljonair te worden in 10 jaar tijd, dan zal je waarschijnlijk ondernemer moeten worden en simpelweg flink gaan verdienen. Je kan je afvragen of het doel van miljonair worden je echte doel is of dat je eigenlijk financieel onafhankelijk wilt worden. Je kan namelijk ook financieel onafhankelijk worden bij een lager vermogen dan 1 miljoen euro. Daar meer over in een andere video. Wil je echt miljonair worden, dan moet je de tijd voor je laten werken en maximaal gebruik maken van het rente-op-rente effect. Door je geld zo lang mogelijk voor jezelf aan het werk te zetten, kan je met veel kleinere maandelijkse inleggen namelijk ook miljonair worden. De consequentie is dan natuurlijk wel dat je niet binnen 10 jaar miljonair bent, maar dat het langer duurt. Hier een overzicht van hoe lang het duurt bij een gemiddeld rendement van 7,5% per jaar bij verschillende maandelijkse inleggen. Bij een inleg van 200 euro per maand met een jaarlijks rendement van 7,5% ben je na 48 jaar miljonair. Dat is nog steeds erg lang. Als het je lukt om je inleg te verdubbelen tot 400 euro per maand, dan ben je dat in 10 jaar korter, dus na 38 jaar. Kan je de inleg nog verder verhogen naar 500 euro per maand, dan ben je al na 36 jaar miljonair. En als het je lukt om je rendement iets te verhogen naar 8% per jaar, dan ben je weer 2 jaar eerder miljonair. Ben je nou echt een bovengemiddelde belegger en lukt het je om 10% per jaar te behalen, dan ben je al na 30 jaar miljonair. Dus tijd in de markt is je belangrijkste wapen als je vermogen wilt gaan opbouwen. Het is dus zaak dat je zo snel mogelijk begint met beleggen. Dus hoe begin je met beleggen? Zelf heb ik meerdere beleggingsrekeningen bij de Giro. Mijn ervaring is tot nu toe prima. Aandelen of ETF's die vallen binnen de kernselectie van de Giro kan je eenmaal per maand kosteloos aankopen. Verder heeft de Giro een gebruiksvriendelijke app waar je makkelijk aankopen mee kan doen en die je kan gebruiken voor een duidelijk overzicht. In de videobeschrijving een link naar de Giro, mocht je een beleggingsrekening bij ze willen openen.
Alles hangt uiteindelijk af van je doelen en je commitment. Wil je per se in 10 jaar tijd miljonair worden, dan zal je simpelweg flink aan de bak moeten en zorgen dat je maandelijks zo rond de 5.000 tot 6.000 euro per maand kan inleggen op je beleggingsrekening. Niet onmogelijk, maar zeker niet weggelegd voor iedereen. De belangrijkste les als je vermogen wilt gaan opbouwen is dat je zo vroeg mogelijk moet beginnen. De tijd in de markt is namelijk je grootste vriend. Kortom, begin zo snel mogelijk. Niet morgen, maar vandaag. Elke dag telt. Vond jij deze video leuk? Laat dan even een like of een comment achter. Verder hoor ik graag van je in de comments wat jouw financiële doelen zijn die jij graag wilt behalen. Wil je meer te weten komen over zelf pensioen opbouwen, beleggen in ETF's of over hoe je het beste vermogen kunt opbouwen? Schrijf je dan in voor onze nieuwsbrief via de link in de videobeschrijving. Op onze website vastgoedmentor.com vind je verder blogposts over bijna elk onderwerp. Voor meer video's en andere informatie volg ons op YouTube en Instagram. Veel succes en hopelijk tot snel!